Dus je komt een auto naast me. Ja, dankjewel meneer. Ik zie dat er wordt een pakketje bij me bezwaar. Heel mooi dat. En die man doet net weer de hoen aan onze kant. Hoi. Zo. Dat is net fijn. In je kletskous is genoeg. Zodra als het moment is, dan maakt het hier goed kwad. Een kwad, een kwad, een kwad pit. Nou ja, een kwad pittig kapsel. Goedemorgen, een AJD, een eivlog. Nou, het is echt hartstikke mistig. Echt werkelijk. Ik zeg, nou, ja, het is altijd meer dan dat stinkt, zei Jelke, maar 100 meter, zoiets denk ik. De planning voor jou, Jelke die brengt zaken naar Squallen. Ik ben met Ildau onderwijs naar Burgen. Opa Herman en Beb Sjoukje passen op Ildau. En Helly van Media Exact uit Squallen. Dan kan ik echt even wat dingetjes dwaan. Nou ja, was het maar bende wie net dwaan kist. Ik ben sowieso van plan om aansnak bronk om eerst even mijn bouwtje even te sporten. Als het goed is, dan is het erg weer aardig in orde. En nou ja, dan was ik even wel lekker stevig keuren. Dat is echt goed. Dus je komt een auto naast me. Ja, dankjewel meneer. Er zit nog wat basket te wachten, dus dat moet ik dan eerst nog even kwijt. En dan ga ik ontslag met, ik ben dwaande mijn stick ontskroen. Hashtag memmelip. Nou ja, goed toepasselijk. Maar alle leuke dingen, maar ook de ongemakkelijke dingen en de grappige dingen en de minder grappige dingen van het memwezen, zeg maar. Voor de zwangerschap ben ik er al mee begonnen. Het had dus nog een heel skoft stillijn. En dat wil ik eigenlijk weer even oppakken. Ik kan heel wat je zelf net mee spelen. Ik heb de regie bodyen. Maar ik wil dan wel een keer een stuk zelf spelen. Alleen nog, zeg maar. Maar wat muziek, een beetje in die stijl. Ik kom echt uit een theatrale familie. En ik krijg een theateropleiding die. En daarna ben ik heel goed regisseren gaan, schroom gaan. Eigenlijk altijd in het Fries. En bij de theaterlessen heb ik een heel soort doen. En ik heb squallen, eindmusicals regisseren, dat soort dingen. En ik heb eventueel de eindmusicals schroom, heb ik ook niet in. Versjes schroven, nou ja, dat al jaar. Maar ja, dit ga ik dus nog nooit in. En dat lijkt me wel leuk om dan een uitdaging om dan zelf dat te spelen. Ik als ervaringsdeskundige met 2 band, 2 zwangerschappen, met 2 bevallingen. Denk ik dat ik heel wat te vertellen heb en dat er ook heel veel herkenbare dingen in zitten. Ik kwam aan wel in een licht stukje Jerlit van een versje, wat als kreunen van erin. Dan krijg je een beetje een idee wat ongeveer de lading wordt van het stuk. Ja, ik ken er echt niet aan in kwijt. Dus ik vind het heerlijk aan de bandjes even voort. En even weer nou ja, de auditief. Even weer lekker bezig, lekker scrollen. Lekker in mijn bubbeltje. Nou ja, ik ben nu dus onderwijs naar Burgen. Die op Centrale Aas. Het is echt super mistig. Ik moet zeggen dat het hier wel iets beter is dan in de lietse stretches in het dorp. Opa en Beb die waaien zo'n, ik denk goed 4 jaar hier nou in Burgen. Jouke komt officieel in Burgen, maar daar trek ik altijd mee met zijn ouders. Maar Sjoukje en haar man Herman gaat heel skoft in Kudelstaart, vlakbij Amsterdam wennen. Omdat Herman is in Amsterdam en die komt uit Amsterdam. En die hier daar is in werk. Dus ja, dan wie dat gewoon praktisch hè. En hij is nu bij de FUT en hij is naar Friesland gegaan, mijn Sjoukje, en hij vindt het hier echt geweldig. En het is gewoon heel leuk om te zien hoe leuk het hun bij de berg binnen, dat is gewoon prachtig. Herman is ook echt super goed bezig, gaat al je aanvoercursussen die in en wil eigenlijk het liefst als Fries in praat. Soms kakel ik nog wel eens hoor, ik weet dat omdat het in het begin die ik dat echt altijd, dus vaak als het een keertje niet in het Nederlands oerskakelt, dan is het heel lastig om weer om te draaien. Maar ja, hij vindt het wel echt heel leuk als de Fries praat en Fries geworden en hij corrigeert mij zelfs wel eens, hey, in plaats van pindakaas nutjes smoren bijvoorbeeld, dus wel lachen.
ja, als Amsterdammer naar Burgum is het toch wel een hele stap. Maar ik vind het super fijn dat ze mooi dichtbij waren. Ik bedoel, mijn ouders waren echt dichtbij. En nou, Jelke zien Mermerk en Jelke zien Heidwend in Grauw. Dus in principe hebben we alle Pakenwebbers dichtbij. En ik merk dat die band dan ik echt een leuke binding daarmee krijg. Hilde die duwt voor het eerst trouwens echt naar hun hoes daar. Ze hadden eerst per week dat ik weer ontwerp bij ze bij mij thuis was. Dit wie vooral omdat het kalven net boer. Dus daar komt tussendoor wasvoeding aan. Ik ben natuurlijk dan mooi in de buurt. Ik ga nou een beetje dat ik sowieso in je voeding oorslaan kan. Dus ik probeer die dan in je voeding uit te slaan, dat hun de fles houden. En dat ik dan van de volgende voeding, dat ik dan weer bij Ildau en zaken ben. Ging die zelf weer aan. Want ja, anders krijg je weer orenfratsen met borstontstekingen en dingen. Dat we net hebben. Dat ga ik wel een keer horen, dat is niet best. Dus nou, ik zei, dan breng ik ze Joto een keer naar Burgum. Dan maak ik echt even het hoes van mezelf. Waardoor je toch krijgt even met meer dingen. En dat is voor hun ook lekker dat ze lekker in hun eigen omjouwing maar die bandjes oppielen kunnen. Dan, de benden wij moest bij, dus beppen ze wel even te keuren willen met Famke. Want als mem zijnde is het soms best wel pittig om echt alles draaiend te houden. Ik zei dat hem al die baltjes heeft te houden. Ja, het is natuurlijk hartstikke mooi, maar het is echt wel goed als ze nou dan even een eigen tiert heeft, vind ik. Dat zijn eigen dingdwank is. Dus ja, ik gun het iedereen dat hij een beetje een flexibele, goede oppas had. Dat is dus even waarom in eigen dingetjes daar komt en even... ja, krijgt even mem best, zeg maar. Ik denk dat dat wel lekker is. Ik zeg dat als ik ontwerp ben ik een leukere mem dan dat ik hele dagen thuis zit. Zo. Dat geldt net voor iedereen natuurlijk, daar ben ik me heel bewust van. Het is wel heel mooi om een prutter bij de band te wijzen, want ze groeien al heel snel. Maar ja, ik vind het zelf fijn dat ik zo nou mijn eigen dingetjes even dwanken en dan kan ik een soort van weer opladen en dan... ja, dan kom ik weer thuis en dan just die bandjes weer en dan is het weer van, hé, oh, daar ben ze weer. En ja, ik denk dat dat wel lekker is. Nu probeer je dan ook echt elke snij wel echt bij het gezin wat te doen. Dat vind ik echt heel belangrijk. Ja, de dagen en de weken vliegen als ik hou. Ik denk dat het belangrijk is dat het dan wel een beetje... ja, een soort van schematisch iets dat gewoon inplant. Want alles bloot het erbij. Als je net inplant van, hey, je wordt gewoon ik... Nou ja, bijvoorbeeld wat ik je door daarom schreeuwen. Ja, ik heb heel daar mijn Ildau dus uitkennen. Dat is ook heel mooi. Is ook prachtig. Maar ja, nou, open en beppen ben blijd. Ildau vindt het prachtig. Ik heb mijn ding even eraan. En ik ben aan zo volle opladen. Het hoes is aan weer een kant. Nou ja, plus. Zeg maar. We zijn er haast. Even zien. Nou, Ildau die de kleef van jou. Als je dan uitstapt, als het voet water stond, maar je voetbalveld en speeltuintje. En daarmee de rode vlag waar je open en beppen. Dus dat is ideaal. Ik zal het spul uitpakken en dan zit ik Ildau even al even. Doei! Ik ben onderwijs naar Boutje. Ik ga mijn telefoon alweer in dat sporthoesje. En dan gaan we weer lekker ervoor. Het is echt aardig mistig. Dus ik moet even mijn buikje wel eens wat we doen. Want het moet wel een beetje zichtbaar zijn in het verkeer. Ik heb wel verstandig. A few moments later. Ja, fanatiek ben je, hoor. We zijn fanatiek. We gaan stiekem ook al heel volle keur en praat. Ja, hier moest ik nooit op wie kletsen. We willen bij wikkeling. Dus, ik zie dat er wordt een pakketje bij me thuis bezorgd. Hoe mooi is dat? Ik weet maar uit wat erin zit. Die man doet net weer de hoen naar ons komen. Hoi! Hoi! Ja, leesmodel, ja? Ja, best gedaan. Nou, Bouk. Wat nou je weekend? Ja. Domme. Afgelegd. Oh, sure. Hiermee heb je meer dan 200 kilocalorieën verbrand. Je gemiddelde snelheid bedraagt 6,2 kilometer per uur. Dat is net zo snel. We hadden heel volle keuren. Maar 200 kilocalorieën, wat zou je dat? Ik ga een koekje halen.
Oh, dit weer net zo'n productieve mannen, maar het weer wel heel gezellig. En wist, dan is het een soort sport van de geest, smiet ik het maar op. Nou, en dat net super fanatiek hut rondhouden, maar wel even lekker stevig keuren en even een leuk kletsstek belangrijk. Maar ik denk dat ik toch nog even wat oefeningjes. Ik ga natuurlijk nou haast Santje Wikkelien een keizersnede hoor. Dus ik moet er echt een beetje om tinken met de bukspieren. Dat is natuurlijk al van elkaar afsnijdt. Dus een beetje rustig om beginnen. De al 4 weekjes ben ik er al een beetje mee begonnen. Dus echt heel minimaal eigenlijk trainen. Maar ik merk dat het stadig gewoon wel wat beter gaat. Maar ja, dat maakt dus een beetje rekken mijn haar. Ik laat je maar even zien wat voor oefeningjes ik ongeveer al doe. En meestal doe ik ongeveer 15 keer per kant, zeg maar. Maar dan hebben we een beetje een idee van wat ik doe. En mijn instelling is altijd zeer dat, dan stop ik. Want nou ja, dan mag het lot net tarten. En dat, als je maar even lekker bezig bent en stadig aan opbouwen, dan is het altijd goed. Maar die eigen lichaam jouwt aan wanneer je stappen mag. En als mijn trainer zei van dan mag je even terug in. Maar nou ja, na een keizersnede zou ik dat absoluut net aanrieden. Ik weet nog dat ik mijn zaken langer wachten had. Toen ik meer les van de wond. Deze keer valt het daar. De wond is nog wel wat hut, viel ik. Nou, het is natuurlijk dubbel littekenweefsel. Dus ik viel wel dat het iets... Ja, het littekenweefsel is wel iets meer aanwezig. Maar ja, met het sporten, zodra ik veel van dat begint te loeken of dit viel net fijn, dan stap ik. En dan probeer ik het een andere keer weer. Of ik doe de oefening, krijg ik wat minder intensief of wat minder bot. En dan zo stadig dan kom ik wel weer een beetje in shape. En ik bedoel, altijd zo is dat het nou bloot. Altijd zo bloot dat het nou is echt goed. Het is echt puur even dat ik gewoon van die gevoel lekker bezig ben. En iets onnisoens doet. Dat is al goed. Ik krijg gewoon lekker keurig en lekker klets. Dat is echt goed. Niks is fout. Oké. Nou, wat ik zelf heel fijn vind is gewoon toch echt wel de plank. En ja, ik weet nog wel dat ik voorheen toen ik naar Jim ben hier echt super lang hoor. Ja, nou, nee. 40 minuten even verlopen en je mag nog even niet. 6 kilocalorieën. Zo, dat is net fijn. In je kletskous is genoeg. Maar ja, planken is ook pittig. En broekst ik echt die bukspier heel erg. Dus dat is, ik doe het nou in principe gewoon 20, 30 tellen. Of tot ik me nog daar net op loop taten. Dus daar gaan we. Elleboogjes op het jentjes. En bukspier nog ontspannen. Nou, dan tel ik zelf in mijn holle maak dat nou even zo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 28, 29, 30. Nou, ik merk wel dat ik op zich dat wel langer dwang koer, maar nou, dat vind je net interessant om te zien. Maar ik merk dat het dus al wat langer kan. Ik wist dit vaak een beetje al, want van planken doe ik aanstonds nog wel wat, maar ik doe nou eerst even op de recht. En dan in principe, ik vind het zelf fijn om de handen een beetje onder de billen te doen. Dat is een beetje stevig iets hard. En nou ja, deze. En dan 15 keer elke voet. 2, 3, 4, 4. Nou, in principe, zo is dan terug in tot 30 dus. Hè. Dat is beide voeten 15 keer in. Draai ik nu weer even op. Weer in de plankhouding. En dan doe ik eigenlijk nou, die hand omheen, 4 tellen. En dan die hand omheen, 4 tellen. En dan die voet omheen, 4 tellen. En die voet omheen, 4 tellen. Nou ja, en ondertussen heb ik de bukspieren wel ontspannen. Dat is dus al je 4 tellen. Dan ben je weer ongeveer 20, 30 seconden bezig. Draai ik nu weer om. Op dezelfde manier weer. En dan met 12 voeten. Nou, nu dat is dan even 15 keer. Nou, en het mooiste is als je hem zo langs, dit stuk, langzaam doet. Dan vind ik echt in bukspieren. En nou, ik doe van jou nog even een paar squats voor de billen. En zelf vind ik het gewoon fijn om lekker een beetje breed te staan.
En dan even dit om te houden. En weer oranje. Nou, in principe doe ik dat wel echt een stuk of 30 keer. En dan kies ik nog voor de variatie kiezen als het echt zuist van spring. En dat is een beetje pittiger. En dat dan 30 keer. De rekken vind ik altijd wel belangrijk. Alles even lekker. Dit rekken. Nou, deze vind ik altijd leuk. Dan kruip ik wel naar hem terug. Nou ja, zat je er nog wel wat in te behelpen. Maar nou, dat zijn een paar oefeningjes. En die kun je natuurlijk ook herhalen. Ik kies 2 rondes, waarom de thuis van ik doe al die oefeningjes 15 keer per kant. En daarna nog een ronde 15 keer per kant. En dat is tussendoor even 2 minuutjes een slokje water. Nou, dan best eigenlijk. Ik sport eigenlijk nooit langer dan 20 minuten. Want nou, mijn benen dat gewoon net te doen. Dus ik vind het wel fijn dat deze oefeningjes ongeveer een kwartier, 20 minuutjes door. En dan denk ik van ja, zal ik toch maar even die. Nou ja, dat is een beetje mijn oefeningroutine thuis. En ik doe het echt volgens mij Ildau. Ik bedoel, dan lees ik die lekker mooi naar het model. Of ik doe het squatten maar op een hand. Dat is best vaak mijn babyprut onderin. Maar dan ondertussen even squat maar in de hand. Maar het een paar gewichtjes. Ik had ook nog eventueel gewichtjes. Die doe ik dan ook nog wel eens. Maar ik wil letterlijk even wat oefeningetjes. Yes, lekker onder de douche geweest. Weer fris en fruitig. Ik ga eigenlijk elke keer een heel beetje make-up op. Net te vol, want ik ben wat acne gevoelig. Maar dat ga ik nou nog net opdienen. Want als het goed is, krijg je het wat nice thuis. Als het goed is, wil het je bezorgen. Wat speciaal voor acne goed is. Dus dat wil ik als ik het haar vanzelf wat even uitproberen. En voordat het Safir is, ben ik hier echt vet op multitasking bedacht ik me krijg. Dus ik denk dat moet ik toch wel even met hem delen. Want ik ben steeds maar een soort van aan het wask opvouwen. Wat ga je een prutte wask met ben? Elke dag weer. Oh. Wask opvouwen dus. Eten. Ondertussen filmpjes uploaden van het vloggen. En wist wat? Ik doe nog even een serietje of een docu'tje erbij. Ik doe eigenlijk heel vaak mijn was opvouwen even lekker op de bank. Want ja, dat is toch echt even een soort van chill momentje. Het is net best. Maar dan de televisie bij me, dan heb ik eigenlijk net in de gaten dat ik aan het was opvouwen ben. Omdat ik eventjes lekker docu's of series jug. En ondertussen vouw ik naar de wask op. En nou dacht ik van, waarom ik net voort even eten en voort even wat filmpjes uploaden. Dan is het helemaal, ja, nou ja, je hebt me in de gaten. Ik hou ervan om mijn tijd goed te benutten. Ik hoop dat mijn make-upjes binnenkomen. Dan kan ik mijn hollen weer wat fatsoeneren. Ik ben heel nieuwsgierig wat de kleur goed is. Want ik is nou net naar de winkel natuurlijk om te zien welke kleur het haast. Maar alsof ik gewoon weer de make-up op die koos erop heeft. Een soort poederachtig iets. Dat de hoed nog wel ademje kan. Want ik vind het heel belangrijk, zoals ik al zei, om de hoed rustig te houden. En als het een gevoelige hoed is zoals ik, dan is dat best lastig om de goede producten te vinden. En ik hier het aardig te pakken, maar ik wil wel eens wel even wat meer een foundation-achtig iets. Dus ik ben heel nieuwsgierig. Zo, waskenbroemen, video's upload. Nog even contact van mij hier over wat ding wat nog regelen worden moest. Nog net takken aan #Memmelib, mijn theaterstuk. Dus ik hoop dat ik er aanstaan nog krijg even gestuurd voor het spant wat om. Maar een heel soort woordingen. En mijn pakketjes binnen. Dus ik zal zien dat ik dit een beetje op kalfateren kan. Nou, zo krijg ik dus op zich skijteren. Ik zou zo naar boeten gaan in joggingbroek. Ik bedoel, als ik de zin in had, dan doe ik dat. Maar ik merk wel om mezelf, als ik even wat om mezelf doe, dan voel ik me wat frisser en wat lekkerder. En ja, krijgt of ja, dat krijgt even die boost om wat blijer door de dag te gaan. Maar als ik gisteren niet had, doe ik het echt wel zo'n dag net. Ja, dat interesseert me net. Maar ik ga dus nieuwe producten check. Dit is voor. Soon after. Tada, het resultaat. Nevens mij is het aardig de goede kleur. Ik maak nog een beetje wennen aan, nou, ik ben poederwend en dit is een smarseltje, een foundation. Dus misschien hoor ik er nog een beetje meer hier en daar, maar ik ben tevreden.
Ze had je geen holle en ze had je niet een keer een holle. Zo veelt het altijd van mij een beetje. Zonder make-up veelt het wat neigen. En mijn make-up dan veelt het een beetje zo van ja, ik heb er zin aan. Maar shit. Ik zal nog even zien dat ik dat nummer nog even van hem spelen kan. Uit hashtag Memmelab, uit theaterstuk. En dan zit ik naar de bandjes uit Burgum. Nou ja, zoals ik zei, het is ons koftje dat ik het nummer skreun had. Dus ik doe alleen nog even het refreintje. Want de coupletten weet ik net meer helemaal uit te hollen. Dus het kan je daar wat rommelig wijzen, maar dan krijg je een beetje een idee van wat het wijzen wordt. Het versje heet Vliestrui Mem. Zodra als de mem is, dan maakt de vliestrui om. Zodra als de mem is, dat is weer heel gewoon. Zodra als de mem is, dan maakt het hier goed kwad. Een kwad pittig kapsel, ja zei je dat. Het kuifje kan in alle kleuren, hier recht of is of blauw. De vliestrui kan in Nelson tint, dat komt thuis net zo nauw. Een kwad pittig kapsel, daar is er werkelijk bij. Maar is zo'n pittig kapseltje, wie wil wat van mij? Zodra als de mem is, dan maakt de vliestrui om. Zodra als de mem is, dat is weer heel gewoon. Zodra als de mem is, dan maakt het hier goed kwad. Een kwad, een kwad, een kwad pit. Nou ja, een kwad pittig kapsel. Ja, zei je dat. Nou, sassa wat dus. Ik maak er even weer wat in. Komt daar eens net zo nou. Nou ja, hashtag Memmelibben, hashtag Vliestruimem. Dus dat is het stuk waar ik met dwaan ben. Maar als het in dit tempo gaat, dan wordt het nog wat zingen hier. Dan ga ik de band haast uit de hoes voordat het klaar is. Yes, ik ben weer in Burgum. Ik ga even echt achterom. Want als je van de morgen met de band vond dat net zo handig. Dus toen ben ik waarom niet. Maar in principe ging ik altijd achterom. Opa en Beb mij altijd graag moeten zitten. Ik denk dat het duurt. Net het geval is. Het is aardig fris. Maar zodra het kan, dan kan er altijd mooi smoek zitten. Even zien. Hoe het hier? Ja, we zitten mooi op tafel, zeg ik wel. Gaan we nou net in de garden? Zaken. Hij is hier nog erin bij. Hi Frannes. Hi liefie. Nou, goeiemiddag. Wat verdikker. Wat ben we aan het doen? Is het het keizerspel? Ja, keizerspel. Oh, leuk. Oh, en dan mijn boord. Ja. Moet mij met mij doen? Straks weer een watje? Nou, maar we hebben zien hoe het uit kan kwartier. Want toen moest ik nog naar de gitares. Ja, dat komt echt nog wel. Om 4 woorden. Wist je wel even. En men was zo zullen we zien hoe die hem doen. Men weet niet meer hoe het maakt. Hij is zwaar gewond, wist je dat? Nee, dat meen je niet. Ja, hij is zwaar gewond. Best zwaar gewond. Hij is op zijn knieën gevallen. Nee. Zijn knieën helemaal open. Let me zien. Oh nee! Even van dit beetje, hè? Oh jee. Zeker een tovertoetje op doen? Nou, ik bep. Nee? Nee, dat zou helemaal niet meer. Dat is veel te ernstig. Oh, dat is gebeurd. Ja, kijk, daar. Oeh, maar het voetbal je zaken? Nee, sketchen wie in de morgens komt me toen voelen. Ach, hé, jongen. En hoe gaat mij die hele lietse guppie? Ja, lekker slapen. Ja, dan is Sweetland. Waar wie je? Die is het wat goed sjouwtje. Ik kan ook, Ja? dacht ik een ornate piontje opzoeken. Mooi. Nou, mem komt even bij hem zitten. Ik doe dat ding even uit. Ja. Dan kan open bed maar even een relaxed speeltje doen. Hey, nou. Dat weer een dag in het leven van Tiffany. Ik zal de bedjes even douchen en op bedje ervan. En daarnaast lekker op de bank even net chill. Hey, lijkt het nou leuk om eens te volgen? Abonneer je dan. En jou is ook even een blauw toen kom heen. En dan mist nooit meer wat. En download de chill app voor op die tablet als op de telefoon. Hoi!